Goedemiddag en welkom bij Joet. Massale belangstelling voor de Jan Durkspolder toertocht bij Jennewoord. Heel wat de dag roept de organisatie al op net meer te komen. Het wie prachtig om te rijden en dus kwam jong en oud enthousiast naar Jennewoord om op redens te kin. De eersten binnen er al om 11:08. Er werd jaren begonnen met de inschrijving en mensen gingen dan ook al alle keer het ijs op. Ben je er nog op oorsprutsen van aangehoord bij die 4000? Ja. Troch de burgemeester? Ja. Een uur na de start roept de organisatie op om net meer te komen. Toch ben er van de middag nog gewoon die het beziekje. Dat is wat de bedoeling. Ja. Dat wordt nog wel wat lastig misschien. Dat hebben we het, ja. Ja, dat hebben we het. Maar ja, die probeer ik toch even, hè. De rieders die het wol op het ijs binnen enthousiast. De zinnen die ik nog vond, maar het is een fantastische... Mooie plaatjes. ijs. Prachtig. Ja, geweldig. Nu wordt het flink vriest wie het joet oordai, maar een mooi sintje boeten goed te dwaan. Die het voor allerhande vormen van ijs willen dus. Roenom in de provincie. Liekers Jerien Bolzet, ouderwets spekrieden. Het idee komt van slachter Ide de Boer en al gauw werden mensen via Twitter oproepen om uit te dwaan. Uiteindelijk is er een deelnemersveld van goed 10 man die het op houtjes en in de lange onderbroek strijden voor het spek van de slachter. Slaagt het wat? Nee, ik scoor hem gelijk steken. Eigenlijk ben ik al uitschakelen, maar mijn maat hier, die had nog een paar extra rijdens van mij. Dat gaat on. Maar ik moet me even concentreren, want zie je dat wel hangen daar, cameraman? Daar gaat het om, hè? In Driels komen de oude hielper prikslieden weg van Zouder. En op het waad trostiet een groep mensen die kjeld voor een echte ijswaterintocht. Bij een bron van een moon aan het Noorderbolwerk in Frensje binnen 2 wenten verlengingen. Een tredde hoes rekken slim beskerigen, trogreek en bluswetter. Doet de brandwacht van de moon aankwam wie in een hoes net meer te redden. Het hoes jonkende aanbaande wente rek het vernield en een tredde hoes had reek en wetter skiën. Door de frost is het een dregeput voor de brandwacht. We hebben natuurlijk langer nodig om bij de kazerne te komen. Dat is glad overal. Dus daardoor wordt de uitroeptijd wel wat langer. Dan komst je er is weinig wetter te vinden, dus dan maar eerst een gat in het wetter. En het is natuurlijk ook wat oors. Als het al in een keld werkje is, dan is het wat lastiger. De handen worden wat eerder koud, de bevriestallen wat eerder, dus dat maakt het toch wel wat uit. De bewenners zijn op het tijd uit de wenten ontsnapt, maar binnen Botto Stuur. Ze zijn onderbracht bij Borlië. Hoe de oorzaak van de brand is nog niet bekend. Na elke dag is de brand ontstaan in een gaskachel. Bussenbouwer VDL op het Jereveen had een water binnenhellen van 56 bussen voor het Finske vervoersbedrijf Nobina. Het gaat om lichtgewicht bussen met een lege instap en een leeg brandstofgebroek. Die door een jel hier al rieden matten in de haardstad Helsinki. De productie op het VN zal plak vinden met het bestaande personeel. Mogelijk dat nieuwe opdrachten voor meer werkgelegenheidsvartje. In zijn wemplak Bakkeveen is cabaretier Hessel van der Wal verstoorn. Van der Wal begon als programmamaker bij de Rono, dat is de voorrinner van Omroep Friesland. Later ging de cabaretkant op. Hij stier zelfs op het toneel, maar schreeuwde ook teksten voor oren. Van der Wal, die het longkanker hier, is 73 jaar. Zwaarginstelling Bertilla bestiert 50 jaar en dat is vierd, maar de officiële opening van de nijbouw van de vestiging in Drachten. Een project van 20 miljoen euro. Zo wie het. En zo zocht het er nou uit. Eerst dienen de kamers meer denken aan een ziekenhuis. Nou ben het smoeke huiskemers. De eerste 64 bewoners hebben tussen een plakje vonden in het vernijde Bertilla. Mijn vrouw die mag blij zijn dat ze zo'n geweldige mooie kamer gekregen heeft. Maar ook de andere bewoners. Ze zijn uitermate tevreden met de geweldige ruimte die hier zit. De zorg verhoort. Meestal willen heel iets meer dat zorg en wijn en skiën is. Dus wijn in een eigen appartement, met privacy binnen een instelling. In 2014 met de volslagen verbouwing kleerwijzen en is er plek voor 220 bewoners. En dan zorgen we naar de waarsverwachting. Jong is het helder. Op de eilanden vriest het maximaal 100 graden. Maar verder in de provincie loopt de temperatuur tussen de -9 en de -14. En morgen een soort bewolking, maar een lietse kans op zinnen. In het noordwesten en op Vlieland kan wat lichte sneeuw vallen. Het is morgen -4. De wind komt uit het zuiden en het zuidoosten en is matig en vrij krachtig. En morgen nacht tussen de 4 en 9 graden frost.
En dit wie Nijs in het kwad, meer Nijs, iedereen is uitsturing van 6 uur. Graag dan. Het was een mooie dag verder.